De zesde categorie. En onderwoorden. Alle onderbieden. Yes. En wat zeggen wij dan, dames? Voorzien van Flexibel dekseltje, onweerstaanbaar en simpel in de vaatwasser. Ja. Maar dat even terzijde. Johan, mag ik nog even onderbreken? Dan moet je even blijven. En dan pas gaan lachen, ja? Even standje en dan... En wat zeggen wij dan, dames? Voorzien van Flexibel dekseltje, onweerstaanbaar en simpel in de vaatwasser. Ja, geweldig.
Dan wordt geoefend en gedacht, gevlot en ongepraktiseerd. Geschreven en gelacht en de dans geïnteresseerd. Alle ingrediënten staan liever in blauw. Er is één ding dat we ons moet beloven. Dat je nooit genieten, dat je u amuseert met deze revue. En onder en boven. Wat is het nu lente, kent het nu geluid, knalt weer door de zaal. Is weer tijd voor humor, gekoekdag en gekuit, is weer revue en wegkeer het waar. Dan wordt gespeeld, dan wordt gedanst, dan wordt gelach en ook gezang. We gaan nu toe en amuseren, dat je dus lekker zit maar niet bang. Alle ingrediënten staan liever in blauw. Er is één ding dat we ons moet beloven. Dat je nooit genieten, dat je u amuseert met deze revue. En onder en boven met deze revue. En onder en boven. De vorige dag gezicht, de dag gerepeteerd, gekoeken en gekuit, een nieuw geluid. De vorige dag gevolgd, de ander gevolgd, de onder en koud, de onder en boven, de onder en boven, de onder en boven, de onder en boven, de onder en boven. Het gespeeld, zo wordt gedanst, Dat klinkt gelach en ook gezang. We gaan nu toe en amuseren, dat geeft ons lekker zit maar niet bang. Alle ingrediënten staan liever in blauw. Er is één ding dat we ons moet beloven. Dat je nooit genieten, dat je u amuseert met deze revue. En onder en boven met deze revue. En onder en boven. Onder en boven, onder en boven, onder en boven. Weer die ganse dag hier rond. Het is zo'n prachtig weer. Ga toch naar het zwembad of naar het sportveld, dan heb je tenminste geen beweging. Of gewoon eigen cultuursnoeven. Want er is vandaag opnames bij Zalapollo van Tussen Kunst en Kitsch. Het is toch werkelijk om gek van te worden dat hier met zo'n schoon weer we niet al een tijd hier rondhangen. En binnen is nog zo'n lapschwans. Hij is dus morgen opgestaan, heeft er ontbeten, is er in bad gaan schuiven, toen opgestaan en op de bank gaan liggen. Dat ligt zo nu nog aan de televisie. En ik ze maar de voet nadragen. Alles achter hun rug opruimen. Maar nu ben ik aan de beurt. Wat gaan we doen wat ik leuk vind? Papa en ik gaan de tuin opknappen. En we gaan voor de bloemenbeuken poten. Als we geluk hebben,
Dan is tegen het eind van de zomer stonden misschien eigen pruikjes aan en dan kan ik lekker proefjes aan maken. Dat vind je onze Ronnie zo lekker. Herr Ronnie. Ja, mam. Och, der Ronnie. De heeft ook zo van turnieren. Het er van mij. Les komt er toe met allemaal stekjes van een palmbunkje. Die moest de worteltjes achter. En hij heeft ze allemaal gepoord in de air en in het schuurtje gezet. En hij heeft er toch zo'n grote warmlampen boven gehangen. Want het zijn tropische plantjes, zei dat. Het wordt weer een schoolproject. Ronnie. Oh ja. En als die straks aan zit, en dat gegroeid zit, dan neemt ze weer allemaal weer terug naar de school. En ieder klasgenootje krijgt dan zo'n heel klein palmbunkje. Is dat niet één? Nee. Ja, ja. Palmbunkje? Ik ga vast, wie? Hans, wie? Ze zitten hier allemaal in die Ronnie niet in de klas. Alleen klasgenootjes krijgen een palmbunkje, Ronnie. Ja, man, een schoolproject. Over de botanische tuinen. En ik doe een palmbunkjes, ha. Iedereen heeft gedaan. Cactussen, tulpen, van die rhododendron. Rhododendron. Oh ja, bedoel ik. Dat klopt, mam. En de afloop gaat het ganse botanische shopwerk voor Ronnie en Rogo. Ha, Ronnie! En dan moet Ronnie goed kijken dat er de hoop niet in om. Want ik heb Ronnie heel erg doen. Ha, Ronnie! Allee, laten we het nu leuk houden, ja? Papa en ik gaan de tuin botanisch maken. We gaan dat proevenbunkje, daar poten. Blijft je eigenlijk? Hij beloofde me te helpen. Thee! Heftig eens met die voelvat op van die bank, het zit een televisie uit. Kan ze me eens helpen met dat proevenbunkje? Rustig aan, geduld. Die bloemen krijgen er toch pas volgend jaar aan. Zeg maar één, moet dat nu echt vandaag? Kijk eens, dit grondje is toch veel te druk en veel te hard. Zeg, luister, de kinderen hebben het buikje ook in een pot zitten. Ik heb net nog een leeg in staan, een hele schwam. Zit dat buikje erin, water geven. Klaar, ik kan niet weer terug naar binnen, ik wil net een paar showprogramma's aan volgen. Thee. Bloemenbunkjes moeten niet in een lege pot. Die moeten in een volle grond. Gans in een volle grond. Nu was ze niet in zo'n lege pot. En bloemenbunkjes moeten ook nog een halve meter diep. Heb ik me leren vertellen. Een halve meter diep. Dat is evenveel tijd als die televisie waag is. Je weet toen precies wie diep dat ze moest hebben. En dan pakt nu die shop. Die wortels terug af. Ja, vooruit, voor deze keer. Zeg niet maar eens voor ze die koel wilt hebben. Ja, ik dacht misschien hier in de buurt van het schuurtje, want dan staat er 's morgens in de zon en 's middags gaat het niet schelen, dan krijg je de sappigste pruikjes. Hier zo. Nee, kan maar een beetje die kant, joh. Deze kant. Hier. De meter of zo. Nog één past deze kant op, denk ik. Hier dan. Ja, dat is de plek. Oké. Hé, verrek. Dit rondje gaat niet hetzelfde als ik gedacht had. Het is net of die pas geleden nog wel eens gegraven is. Ik hoop toch niet dat hij de dicht gaat graven daar. Ik heb namelijk een stroomkabel. Dat heb ik namelijk gespannen. En dat ligt er vol achter. Voor illegaal stroom af te tappen. En heb je natuurlijk eerst alles geprobeerd, want die lampen die moesten dus gewoon, die zijn 4000 watt. En die moeten 10 uur per dag branden. 10 uur. Ik heb natuurlijk eerst alles geprobeerd, stopcontact en alles. Nou, lag ze de zekering voldoet. Dus ja, dan ben ik maar illegaal gaan tappen. En nog gaat dat op een vinkjes lagen. Daar hebben ze pijntjes van 2 meter hoog. Goeie man. Maar wie plantjes dan eigenlijk in de schuur? 40. 40! Ja, wie voor wie trekt ervan, hè? Voor 6000 euro. 6000 euro! Ja, dat is zo'n 16 nog. Oh, dan moest je wel eens spaartjes versterken. Maar ik toch niet? 400 euro voor mij. Dus ik alles tegen pa. Maar blijf! Pa!
dan is het altijd een duurlijk, dat is even een shopproject. En wat er nog meer voor is, dat is geen ander, dat is vrolijk om je oren mee. Hoe gaat dat, hè? Vooruit. We gaan het samen meer. Maar nog even mezelf hebben natuurlijk, hè. Dus even denken, 6.000 en 400 euro. Mijn douchen, dat is 4500 euro van mezelf. Oh, daar kan ik nu een brulje van horen. Hé, Kiki, daar zit een dikke Griekse worst op. En ik zal eens kijken wat hij vanavond komt. Volgens mij, hè, loopt hij gans door tot achter Rochette. Het moet een van de achterburen zijn, dat kan niet van een van ons buiten zijn. Ronnie, Ja? als pap nog weer eens heeft, hè, en nog achterkomt van wat voor een boom die Griekse wortel is, ben ik bang dat ze geen voldoende is voor die botanische shopproject. Kom er eens in actie. Pap? Ja, jong. Ja, dat is warm weer, als je me gaat weten. Heb je zin in een flesje bier? Ja, stel maar in. Dat is pas een zoon van zijn vader. Hij weet precies van haar werk voor nodig heeft. Voldoende met papa is een lekker koud flesje bier. Een lekker goed flesje bevallen. Doe maar. Och, dat is toch een goeie jongen, hè? Dat kan wel worden, hè. Kijk, de wortel, die mocht zich gerust van mij doorsteken, hè? Mensen. Dat is hartstikke dood. Zit steeds. Dat is hartstikke gries en hartstikke dood. Nou. Leven die wortels, die zijn geel, een beetje groen en bruin, wie die wortels van dat bloemenbuik zijn. Alla, die schop, steek door de wortel. Mam. 1, 2, 3! Oh nee! Waar 6000 euro? Waar nu op? Ja. Kijk toch hier. Lijkt 400 euro. Dat wil de spaartjes steken. Joe! Hey, pap, is de ook aan te zappen? Mam, upselee, die mich erg duister doen. Kom, ik breng me Ja, gaat. ja. Hallo. Oh, wait. Doei! Wat doet die zuster zich eigenlijk? Ja, wat mensen, man. Alle wieden zijn 9 keer opgegaan in een rook. Het zijn 100 wietjes, man. Het is maar goed dat de weekend altijd in de buurt is. Het gaat gewoon niet op af. Buurtruzies, illegaal dumpen van afval, zinloos geweld en haalslee. Haalslee. En zeker op het aansteken van vuurwerk boete de daarvoor wettelijk bepaalde periode. Vuurwerk. Geen wet dat het aansteken van vuurwerk pas toegestaan is op Oudjaarsdag vanaf 10 uur 's morgens tot Nieuwjaarsdag 2 uur. Nee, die jaren. Wat bezielt u toch? En wat wordt het voor een vuurwerk met zo'n enorme beslagen leegflits? Dat wordt er geen vuurwerk. Dat wordt bloemen. En die Griekse wortel van een dode boom. En de volgende in een lijn gaat. Ja. En het lege gaat is nu gevuld met pap en mam. Met pap en mam. Maar ik zit het niet meer, dus zijn ze vermist, denk ik. Wow, wat ruikt het hier lekker. En wat een cool gaat zeg. Wow, zeg, heb je dat vuurpiel misschien verkeerd om afgestoken? Nee. Kost toch? Wacht even. Vermist ze? Wie lang al? 5 minuten. En ik kan ze niet bellen, want ik heb me dan 5 minuten bel te doen. Nee. Vermist ik van 5 minuten, dat is te kort. Daar staan die volwassenen 24 uur voor. Dan gaan we pas zoeken. Nee, die jaren. Nou, die ooiers zijn toch zeker wel volwassen, hè? Nou ja, we hebben het niet over ooiers. Die is ook wel stoond. Kom, neem me niet met. Kom maar met. Nee, Kom nee, maar met ons. dat ruikt me veel te lekker. Niet blussen dat vuurtje.
Ja, ik was 24 uur goed. Dat is niet schadelijk voor de samenleving, daar ook. Laat me hier maar fijn staan. Dat geeft prima af. Oh, wat een lekkere dag. Heerlijk. De arm van de wet. Mevrouw de agent, kunt je hier me misschien helpen? Ik ben op zoek naar Zala Polo. Want er zijn dadelijk opnames van tussen kunst en kitsch. En dan word ik hier met mijn klok. Zeker, een heel oud stukje is dat, familiestuk. Ja, ik wil weten wat die waard is en ik kom met zusteren, dus ik weet niet hoe ik moet zien. Apollo, Venus, Mars, mannen, loop toch naar de maan met die klok. Maar ik moest nog gaan doen. Laat me die klok eens even kijken. 12:15, kwart voor 24 uur. Dan gaat de tijd nu in. En dit moet ook bij ons en zusteren de orde gaan handhaven. Laat maar, ik zoek het zelf wel. Wat een strootheater, oma, wie zit er gekomen? Ja, maar goed. Voor de wortel was toen heb doorgestoken. Een slaag, een hoop rook en ineens verdween de grond nog in mijn buurt. Ja, maar ik heb nooit gedacht dat wortel ik kan ontploffen. Dat komt misschien wel door de druiven, denk ik. Hoe zien we hier toch terecht gekomen in Nieuw-Zeeland doodhonger of zo, hè? Ik zou het eigenlijk niet weten, maar waarom me nog uit mijn leven. Maar we zien wel een flink stuk nummer geschoten flikkers, want we worden verrekte slang onderweg. Zeg, als het mij vreugd, hè, dan zitten we hier in een onderaardse gang onder een echt. Oh, we zien wel hoe de middeleeuwen. Oh, wow. Hé, zie eens even daarboven. Het is dat gaat hoe weer naar onder gevallen zijn. Dat lukt dus nog om daardoor naar boven te komen. Laat ons maar zonder naar een route gaan zoeken, want ik wil straks wel het voetballen zien. Kijk, hier, allemaal kabelen. Hoe zou je die van zien? Van een politiebureau of van een print, of misschien wel van Huub Vola. Hij heeft altijd zoveel kabelen, dus worden we doodbrengen. Daar kent ze een werk aan op anders, daar vast zitten die. En kijk, daar zitten allemaal koppelingen. Wat zou er gebeuren als ik een paar van die kabelen zo omtoes? Als ze maar begrijpt dat ze daar niet aan moest gaan klommelen. Het is al erg genoeg wat er gebeurd is. En ik ben niet weg. Wat dacht ze wel niet? Och, kijk. Kijk toch. Gaat naar boven. Ja. Toch kunnen we misschien wegkomen. Laten we dat doen. Kijk, kom. Snel, kijken. Want ik moet nog koken. En Ronnie en die koolmakers zich ook al ongerust. Kom op, proberen. Dat we wegkomen. Hé, Marie, als het niet vreugd, nee, ik weet het wel zeker, zitten we hier in de erken van het Gwenjoes. Oh, Daar horen die kabelen dus van. Kijk toch, had ze toch met die tengels van die kabels afgebleven. Er ging toch nu de laatste tijd wel eens ene keer gaat gooien op het gemeentehuis. En nu heeft ze toegevoegd met die kabels, dat wil ik wel metmaken niet. Weet ze wat? Ja, dus zie maar eens even bukken, dat zo niet kunnen zien, maar die zien door alle de mens aan de balie staan. Zo. Goedemorgen, meneer. Wat kan ik voor u doen, alstublieft? Goedemorgen, juffrouw. Goedemorgen, meneer. Ik kom voor een nieuw rietbuis. Een nieuw riedenhuis, zeg je. Ja. Dat kent. Dat is een balie 3. Wat is dat? Goedemorgen, meneer. En wat kan ik voor u doen, alstublieft? Goedemorgen, juffrouw. Goedemorgen, Ik kom voor een nieuw rietbuis. Een nieuw riedenhuis, zeg je. Mag ik dan alstublieft het postcode, koersnummer en de geboortedatum, alstublieft?
Als 6102. XP. Moest maar 14. 27 februari 1959. 59. Inderdaad. Meneer Meerbussen. Ja, dat klopt. En voorletters? SVP. Ja, de voorletters alsjeblieft, SVP. Nee, zie mijn voorletters, SVP. Oh, dat is Simon Victor Paulus. Paulus met een P. Weet je wat die steun, meneer Miausen? Nee? Volgens de computer zijn je in 1970 gestorven. Stel Pia. Wat is dat? Ja, 1970 gestorven en in 1985 was het. In 1985 heb je hier een blinde geleidehond voor ons gekregen. En dat heb ik ook niet. Mevrouw, ik heb je extra een 4 dagen opgenomen. Van mijn rijbewijs. En ik ook met zonnekal. Ja, maar dan kun je niks aan doen, het staat hier in de computer. Zullen we nou een keer nu proberen? Zal ik misschien typen? Ik kan zelf typen. 6102. XP. Hoe is het maar 14? 27 februari 1959. Meerbussen, SVP. Meneer Miausen, SVP. Nederland zijn hier al jaren dood. En heb je hier een blinde geleden ooit voor ons gekregen. Hij steunt nog wat langzaam, meneer Miausen. Meneer Miausen is ook nog getrouwd. Ja, dat klopt. Ja, maar niet 1 keer. 2 keer. Weet je wie dat heet? Meneer Miausen. Bij de wet. Dat heet veelwijverij, meneer Miausen. Dat is bij de wet verboden, meneer Miausen. Zal ik maar vertellen. Al sinds 1795 in Nederland en in 68 al sinds 1960. Ja, maar je... Nee, je moet zwijgen. Daar, kijk. En dat voor een stem hier in de computer steunt. Met als beroepsdoor. Heeft meneer Bestoor nog nooit gehoord van het celibaat? Meneer Miausen, weet je wat ik ga doen? Ik ga mijn chef bellen. Hier is het laatste woord nog niet gesproken. Doe het. Dat doe ik, joh. Meneer Storke. Meneer Storke, jou hier met Suzanne. Nee, Suzanne van Omer. Van de Bali. Weet je wel, met die donkerhaar, met een oh, sorry. Luister, ik heb hier geen hand. Ik heb afgegeven dat je immers van de bewaking stuurt. Hier stuurt namelijk in de door je blije bestoor in de Bali. Ja, nee, echt serieus. En dan doe je het met een hond zonder penning. Als je immers van de bewaking kunt sturen, want volgens mij is het aardig als kinderporno. Of niet? En een stortje. Nee, Frotté. Hoe krijg je het door in die kabelen? Want dat loopt niet goed uit. Had ik toch de duik bereikt, daar het jaar zo snel. Goedemorgen. Wat kom je hier doen? Weer zoek ik even een ondertrouw willen. Een ondertrouw is aan Bali 2. Maar niet de middelste. Vandaag nog, ja? Goedemorgen, zegt u het. Weer zoek ik even een ondertrouw willen gaan. In ondertrouw? Ja. En dat weet u wel zeker? Ja, kijk niet dat we dadelijk weer goed trainen willen gaan, hè? We moeten weer allemaal formulieren invullen, hè? Ja, allemaal dagen, allemaal formulieren. Kijk, als je Joan Bien wil voelen, is dat een trainen gewoon ook geen idee. Ja? En juffrouw weer weten 100% zeker dat we willen trouwen. Dat zeg niet dat ik niet gewaarschuwd heb. Juffrouw willen echt trouwen.
eigen superzachte muggen. Ach kind, wat mooi ik voel van die. Van een puntje van die nest, doet die superzachte luchtje. Met het kuken in die wijnske doet de lach op die gezicht. Du bist het upje voor mijn superzachte drukje. Ik verdrink als ik in die ogen gie. De bulkjes van de champagne of de suiker in die drukje. Als ik trouwen met die gewoon me niet de königterie. Du bist mijn eigen superzachte mugje. Maar ik wat mooi ik voel van die. Van het puntje van die nestje doet die superzachte luchtje. Van het kuken in die wijnske doet de lach op die gezicht. Ik duw mijn lach tegen die superzachte wijnske. Kippenvel als toen met je om mijn glas. Als ik neben dich zit op ons favoriete bankje. Ik een serenade zing onder die venster in de nacht. Mijn eigen superzachte mugje. Ach kind, wat mooi ik voel van dich. Van het puntje van die nestje doet die superzachte luchtje. Van het kuken in die wijnske doet de lach op die gezicht. Langzaam die uitjes op mij richt. Iedere kerel stuit blos in zijn onderbroek en hupje. Het er van een meisje steekt al een aandacht kreeg. Eigen superzachte mugje. Ach niet wat mooi ik voel van dit. Van het puntje van die nestje doet die superzachte luchtje. Kuken in die wijnske tot de lach op die gezicht. Kuken in die wijnske tot de lach op die gezicht. Kuken in die wijnske tot de lach op die gezicht. Jammer genoeg te onder de indruk. Zullen we nu even het gegevens invullen? Ja. Moet ik dan een naamadres, postcode, hoesnummer alsjeblieft? Dave Schreurs. Dave Schreurs. Heb je nog een adres, meneer Schreurs? Op den Drees 57 in Pijn. Op den Drees 57 echt. In Pijn. De computer herkent alles over de gemeente echt. Wil maar meteen trouwen, hè? 6102 TA. 6102 TA. Ja? En mevrouw, misschien ook nog personalia? Uw personalia? Mijn dahlia's. Personalia! Juffrouw, rustig. Wanneer niet zenuwachtig werden op mij gevraagd. Dit waren die. Ja? Waren die Teunissen met een tu, een h, een n en twee zussen. Wanneer in de plantje 124. In de plante 124. 6102 ZZ. Op het hingen.
Nee, ja. De computer zal niet. Ik dacht. Oké. Is ja. Of je wist? Of je wist, vraag je dat in mich? Of je wist, meneer Schreurs? Ja, dat is het. Zal ik je even vertellen wat er is, meneer Schreurs? Weet je zeker dat die gegevens die je me juist hebt laten invoeren, dat die voor de volle 100% kloppen? Dat we hier mich niet hebt stond op te nemen, meneer Schreurs. Mich het stond wies te maken misschien. Het is hier een serieuze aangelegenheid, meneer Schreurs. Er past dit soort kwatsch niet. Juffrouw, we willen toch alleen maar trouwen, om zo ruim belegen. Oh, we willen alleen maar trouwen. Zal ik u iets gaan vertellen, meneer Schreurs? Uw shotje, uw leefje, uw pumeltje. Dat stuit hier in de computer als zijnde getrouwd. En niet alleen dat. Het heeft hier ook nog een scheidingsprocedure lopen. Oh, wat hier wat dat betekent. Wat hier wat dat betekent, meneer Schreurs. Ben ik beroemd van die rooiplaatje kreeg. Dat betekent dat als ik met Frisch elkaar wil trouwen, dat dat bijamie is, meneer Schreurs. Bijamie. Maak ik niet duidelijk? No me lo así, doe een gaan in een origami. Ja, nee, als het toch hier in de computer staat, waarom zou het dan gelogen zijn? Ja, dat wil ik maar even zeggen, meneer Schreurs. Ik kan niet weg, ik kan niet meer kijken of het spreken is nog wel in de video. Je gaat een probleem. Niet waar. Niet waar. Hoe is dit? Oh jee. Maar hey, dat ziet er niet gezond uit. Als dat maar goed komt met die twee. Als dat maar goed komt, dat komt Gerrit nooit meer goed. Du hebt dat bril geluk gestuurd, du klutsbulles. Och, maar hey, niet zo knoter op mij. Er zijn ergere dingen in het leven. En luister met die twee, dat ligt zich wel weer. Kluis mij maar. Oh ja, dat ligt zich. Ik lig die gale en ze doet in de mond niet heen. En wat moet je hier? Soms ook voor de tweede keer trouwen. Zit wel om in te zien tegenwoordig. Maar juffrouw, ik ben al jong getrouwd met een schat van een vrouw en daar wil ik ook bij blijven op. Dat zeggen ze allemaal nog ondertussen. Ha? Hoe kom je dan voor? Ik heb bericht gekregen dat mijn aanvraag voor het boven van 2 garageboxen aan mijn woonhuis is goedgekeurd. Ik kom de vergunning aan. Een boelvergunning? Ja. Dan stond je goed. Stel ik je even even naam, adres, postcode, hoesnummer, geboortedatum, alsjeblieft. Niet zo vlot alsjeblieft. Ik heet Van Kempen, ABP. Van Kempen, ABP? Ja. Kom maar leuk doen, meneer Van Kempen. Van Kempen, ABP. Dat is eigenlijk echt. Dat gaan we niet leuk doen, nou, dan sta je in de kop af helemaal niet her, hè? Meneer Van Kempen van de ABP. Dat is eigenlijk echt. Ik wil er nog meer weten. Adres, postcode, hoesnummer, geboortedatum. Oh, niet zo vlot. Ik ben geboren op 1 april 1954. Mijn postcode is 6102 KW. En het hoesnummer is 74. Kijk, wie dat nu de boelvergunning zit, ha, meneer Van Kempen. Alsjeblieft. Nou, hij is gek! Nou, hij is gek! Dat is toch niet te geloven, meneer Van Kempen? Meneer Van Kempen van de ABP. Ja, dat is heel lief. Wie haalt je van in uw geboortekop? Om in een monumentaal puntje in een Andreaskerk 2 garageboxen te kunnen boeren. En dat nog wel in Bondig. En meneer Van Kempen zijn ook allemaal op een ring. En een ijzeren kantelbord. Wie meneer Van Kempen hebt gekanteld? Misschien. Meneer Van Kempen. Ah! Dat voor een besteed niet in de computer staat. Als ieder gale asielzoeker moet Somalië. Meneer, juffrouw toch, hoe vergis je toch echt? Ik ben geboren en getogen op een slak.
Je kent toch wel een minuutelijk zijn dat je uit Somalië komt. Ik kom alleen maar van mijn boervergunning van mijn 2 glazenboxen. Daar kom ik voor. Meneer Van Kamp, als de computer zegt dat meneer Van Kamp uit Somalië komt, dan komt meneer Van Kamp uit Somalië. Had je dat begrepen, meneer Van Kampen? En misschien kan je in Somalië in een garagebox gaan wonen, maar niet hier in huis. Ik ben niet in de nieuwste, maar niet hier, meneer Van Kampen. En wat moet je hier? Misschien trouwen met de knobbel. Of de geboorte aangeven van de tank. Of misschien een keer een toren door mij voegen. Dat is strak. Zit je aan mijn ouders in te gewaren. En het kan misschien op Somalië, maar niet hier. Ik denk dat we ons hier beter goed kunnen maken. Die juffrouw aan de balie, die is ram van hem op. Als die ons hier zuurt, die vermoordt ons. We kunnen beter een andere goed wegzoeken. Maar maak eerst die kabelen allemaal aan één, joh. Dat kunt u wel. Maak je maar geen zorgen. Maar hé, zie dat. Waar we zo weer uit zijn gekomen. Uit Wurts, dat gekker. Wat een doodse boel. Ik wil ze ook niet echt blij van. Heeft hij, jij nou toch een zoet? Kijk daar eens en prijs je gelukkig dat ik dat niet eens overkomen. Ik ken dat meisje. Ik ken het verhaal. Wat voor verhaal dan? Nee, dat is een verhaal waarvan ze altijd denkt dat het dich nooit zal overkomen, maar altijd anderen. Ineens veranderde dat leven van het meisje van een hemel in een hel. In dat graaf ligt zijn moeder, plotseling gestorven. Denk ik nu een zin dat dat dus zo overkomt? Nou, stil maar, stil maar, ik snap het al. Maar wat zag ze? Je kent dat niet. Hoe is dat van? Ach, du kennst die niet. We wonen nog niet zo lang in huis. Het zit bij de kolpenklas, daar weet ik dat ook van. Les kom ik hem tegen en ik schrok van hem, wie het uitzoek. Ik kom met hem aan de kal en toen heeft hij mij alles verteld. En ook van zijn schuldgevoel. Schuldgevoel? Zeg, je wist toch wel wie dat is? Meisjes in de puberteit. Net wie ons Nicole. Die scheppen overal tegenaan. Niks is goed. Maken over alles ruzie. Dit meisje ook. Altijd ruzie met zijn man. Over van alles en nog wat. En ook ten dag. Het werd dus zo giftig. Snapte ze in het jas. Ging de boete, gooide de deur hartstikke hel achter zich toe. Wie het s'avonds thuis kwam, hoorde het dat zijn man dood was. Mensenleer. Hersenbloeding. Weken na de begrafenis vond je bij het opruimen het dagboek van zijn moeder. En daar loos het in dat zijn moeder vroeger ook zo geweest was. En dat het allemaal wel goed zou komen. Na verloop van tijd. En
De tijd hebben ze niet meer gekregen, Tijn. En hoe meent het kind dat het er show dan is? Dat het allemaal zo gegangen is? Maar dat is niet waar, Tijn. Dat is de show van Nemens, Tijn. En het meent dat zijn moeder niet van hem hield. Maar moederliefde is onvoorwaardelijk, Tijn. Onvoorwaardelijk. En hoe komt het elke dag hier naar het kerkhof? En hoopt op een teken van die man. Teken? Wie mensen dat? Och, teken. Ik weet best wel dat ze toen uitgeknipt. Als ik mijn hand kon voor je voor te bijen. Maar weet je, teken? Ik ben voor dich, voor de kinderen en voor ons gezin. Dat ons toch het niet zal gebeuren. En ik ben voor dat kind. Dat het zijn rust zal vinden. En weer verder kan gaan met zijn leven. Tijn, willst du nu eine keer met mij samen? Maar ik, zo'n knipoog. Voor ons. Voor dat meisje. Al worden het oer. Blind voor een uitgestoken hart.
Ja, lieflijk. Ja. Ik moest toch heel eventjes een klein trunkje wegpinken. Want ook mijn ogen zo te vertrouwen. Zoen, hè? Oh, mijn ja, dat was zoen. Zeg, gaat anders kan je zich nog een klein beetje herinneren van enkele jaren terug, wanneer ik ben? Ja, ik ben de schaarschienermaker zo bestreden. En kan je zich ook nog een klein beetje herinneren wie ik zei van, wij missen er nu zullen met dat witte peksknon. En wie toen zei van, haha, zo steekt ze erop als ze de kont opneemt. Kan je zich ook nog een klein beetje herinneren wie toen zei van, de schoene Adonis? Ja, hoe zit je stellen? Oets, waar ik getrouwd met een meisje van de Schlek. Maria van de Schlek. Wat ik al bedenk. En weet je ook waarom dat ik in dat onneuzel witte peks gelopen? Mijn schoonmoeder heeft dat gedaan. Een wasman. Het niet toen letterlijk het kukje gekost. Een wasman. Maar ja, dat vrouw moest die schoonmoeder van mij, die lag immer bij ons in de koei. En op een gegeven moment kwam dat vrouw zo nog bij ons in wonen. Met daar nog eens een touw. Ik zal een kanalie leven, een kanalie waren. Maar ik heb ze gekloed. Haha. Ik zal niet vergeten dat ik op een gegeven moment zo'n wit schutteltje op de show heb. En weet je wat daarop stond? Schoonmoeders zijn als sterren, maar die zie je ze van verre. Maar ja, dat mens was goed. Maar ja, dat was het nou. Achteraf denkende, dacht ik toch van, het is een klein beetje moer. Ja, alleen het werd een beetje anders uitgepakt, want ik zie er nu van verre. En dat vrouw sluit nog immer rond, om de job nog eens weg. Ja. Waarschijnlijk denk je nu een klein beetje van, wat deed hij schaar op dat kerkhof? Nou, voor uw stervelingen, ja, is er niet zoveel gebleven. Maar voor mij, lieflui, geloof me, voor mij is het iedere avond één goed vis. En die zal ik dat laten zien. Wanneer het volle maan is, en vanavond is het volle maan, dan is het die één goed vis. Let maar eens op, loer maar eens even. Netjes, stang op.
meer te geloven. Hallo, personeel! Kunnen ze een schuld verdienen, is er in de verste verte geen personeel te bekennen. Ja, dat ik er nog opgestuurd. Het zal wel zenuwachtig zijn voor de receptie op kindje. Ja, nee, dat heb ik dan ook bestuurd. Anders had ik begonnen te stinken. Maar, is hier geen personeel? Ja, het zou er zo aankomen, riep het net. Maar ik zie nog steeds nemens. Oh, dat doet in de school. Ik kost het nog niet meer opbooien. Wie er even geen krantje voor een dag. Die ziet nog een kindje even. Oh, dat is een restje. Ach, de schat. Ik hou van dit. Hallo mevrouw Van Heer, wie zit nog met u? Goedemorgen. Wie zit met de mens? Ja. Steeds zo nog last van zijn ruik? Ja. Oh, dat neem je toch zo lastig, hè? Zeker in deze tijd van het jaar is de hoofd omgedoken. Ja. Oh, het zal het maar gebeuren. Weet je, als het nog gedaan moet werden, hè? Ja. Dan moet je wat maar zeggen. Ik heb een nieuwe vriend en die is berensterk. Dan volg ik dan wel eventjes. Meneer Daisy, de best een goed kind, een goed blad zou ik bijna zeggen. Maar ik ben deze morgen niet hier gekomen om over de ruit van mijn eentje te klageneren. Ik heb nog een hoop werk te doen. Ik moet nog gaan sporten. Ik moet nog naar een receptie. Dus laat me eens alsjeblieft even aan de wagen. Ik sta hier lang genoeg te wachten. Dat is goed, mevrouw Van Eyck. Ik wil u niet hoe nu ik ophouden. Ja. Moet ik even thuis kijken? Ja. Nee, zo bedoel ik dat niet. Moet ik even in de tas kijken? In de tas kijken? In de tas? Vertrouwt ze mij soms niet? Ik kom hier jaren en dan wil ze mensen in mijn tas kijken. Net alsof ik het nodig heb om me te klauwen. Toen werd toch dat mijn eindje. Die hebben ondergrond en hun knaven in de koelheid gewerkt. Als opzichter kreeg ze zich altijd een goeie boterham met voordeel. Nee, kijk, we hebben het echt niet nodig om een schil achteruit te trekken. Ja, maar mevrouw Van Eyck, je vat dat veel te persoonlijk op. De baas heeft ons gevraagd om bij alle klantjes de testen te controleren, of we ze nu goed kennen of niet. Je wilt niet weten wat ze nu verzinnen om dingen voor niks met naar boete te nemen. Dat zal toch goed met mannen. Wat is het weer? Afdeling onhoudbaar, klasse 1 uit. Afdeling onhoudbaar, klasse 1. Doodgevlamd. Wacht. Geen paniek. Rasca. En hoor! Wat bedoel je? Zeg je normaal? Mariska, zorg dat het vrouw met het kantoor van de chef komt. Dat hij maar de politie en de dokter belt. Weg hier met. Die wou niet alleen tellen, die is zo verzorgd voor mij. Ik hoef me geen 3 dubbelaar niet aan. Die hadden ze lastig. Die hadden ze niet. Die jongens, even aanpakken. Weg. Waarom? Ik heb er niks. Ik heb een toch een slijmbeurs. Slijmbal of geen slijmbal? Dit weet ik niet. Hij wil een beetje wat meer te doen. Die wil niet kosten. Het is niet te geloven. Zie je, Ja, ik kijk maar. Goed, mevrouw Van Eyck, dankjewel mevrouw Van Eyck. Heb je ook een basje bij u? Nee, kindje, ben ik een gauw gek vergeten. Ik moest met spoorje wiegen en zo. En mijn eindje met zijn rek nog een lepeltje naar de wagen. Dat is goed. Oh, mevrouw Van Eyck, wat jij dat raad donker daar proberen. Ik zal u zeggen, dit is fantastisch. Je hebt me vorig jaar, heb ik me geen nieuw zwart mini-rukje gekocht.
door zaterdags aan te doen onder de hippo's. Wie heeft dat 2 keer gewassen met een gewoon wasmiddel? Wordt het zo vaak is geworden dat de jongens het mij van de vodden afkeken. Toen heb ik me een nieuw zwart mini-raks gekocht en mijn man wil moederdag een fles drafdonkerdag. Nou geweldig, sinds de tijd lopen de jongens iedere keer per ongeluk met een hand tegen mijn rug. Kijk, zelfs door de heen zou ik denken dat je nog tussenuit bent gegaan. Kom nu aan het schoon. Sorry mevrouw Van Heel, ik kan het niet onmiddellijk ophooien. Oh mevrouw Van Heel. Mariekeukskes. Mariekeukskes. Met een krokante, exotische Hawaiiaanse vulling. In een krokante verpakking. Dat is mijn nieuwe vriend toch zo verrukt op, dat wil je gar niet weten. Dat wil je ook ons niet weten. Ik wil aftrekken, de hele schoon, zodat ik mijn werk afgemaakt. Zodat ik vanavond om 10 uur ben om te sporten. En om naar de receptie van het chic voor weer. Maar ja, we nou met zo'n te kunnen gaan. Ja, maar mevrouw Van Heel, spoor je toch niet zo het leven is als dat kost. En daarom moet ik niks zo sporen. Nou goed. Heb je een butje van een leegfles? Nee. Wie wordt ook weer wel of geen zegeltjes? Geen zegeltjes, nou de kassa noem maar aan. Is het €60,97 alsjeblieft. €60,97. Ja, 20, 30, 40, 50, 60. 60, 50. 60, 90. 60, 95, alsjeblieft. Dankjewel, ik zal het even noteren. 4, 15, 20, 27, 30, 34, 40, 44, 50, 54, 60, 50, 60, 70, 94, 97. Dankjewel mevrouw Veer, klop in het zwerende vinger. Dan wens ik nog een fijne dag. Veel plezier in de sportschool aanbieden, de receptie van de Tupperware. De groeten aan de mensen, ik hoop dat je goed geeft me terug. En dan zie ik het volgende week weer. Ik denk niet, dat kan misschien een andere week nog terug zijn. Oh, dan hebben we 2 weken na. Zie je nu? Dat is mooi goed. Oh, hallo meneer, wie is er afgelopen met dat volk? Meidje, dat zal ik je eens vertellen, hè. De dokter heeft hier positief nou gebracht. En de politie heeft belust ook maar vragen. Hoe kan je zien wie die Fries hoort? Zonder kop. Dat zal wel, joh. Maar wat kreeg je liever van me? Niet zo snel, heb je ook een pasje bij je? Nee, moet dat dan, hè? Nee, dat moet niet, maar dan krijg je korting mee. We hebben deze week hebben we de actie groeien, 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 maar uw beurs hoeft niet te bloeien. Ja, maar je hebt dat keer te doen in Bierwijk. Oh, dan doen we het zo wel. Ik dan zak maar eens even op een bandje. Op het bandje liggen? Je had je de tijd aan voorgesteld. Ik heb je straks al verteld dat ik een ontsteking aan mijn slijmbeurs heb. Ja, dan hebben we een probleem. Wacht maar even. Afdeling groei en bloei, kassa 1 AUB. Afdeling groei en bloei, kassa 1. En weer een noodgeval? Nee, doe maar rustig aan, Mariska. Wie de meneer heeft last van een ontstoken slijmbal. Wil je dat zaak even de vraag? Niet deze! Heb je al een puntje met de klasse? Nee, meisje. Moet je zegeltjes? Ook niet, dank je. Ook niet. €6,47 alsjeblieft. Afdeling groei en bloei, kassa 1 AUB. Afdeling groei en bloei, kassa 1. Rustig, en voor meneer nog even helpen met de zak en auto liggen. Ja, dat is goed. Goeiedag. Kom maar met me. Hallo. Dag. Ik heb je nog niet gezien. Zeker druk gehad, ja? Oh, dat moet ik zo zeggen. Ja. Ik kan het zo zeggen. Wanneer dit uit alle wielen een beetje in de agrarische sector gaat. En ik help hem een beetje. De agrarische sector? Asperges steken zeker, hè? Het witte goud. Het is wit, ja, maar geen goud. Zeg, wie is nog met de papa en mam? Oh, goed, goed. Die hebben net een gat in de markt ontdekt. Gaat in de markt? Gaat er even de markt? Ja, maar Lucer, we zijn eigenlijk op zoek nog naar lang vloeitjes. Heb jij die? Lang
Wat heb je dus een ei? Afdeling rookwaren, kassa 1 naar u bied. Afdeling rookwaren, kassa 1. Wat is er nu weer? Ronnie en Alex zijn op zoek naar lang vloeitjes. Nu kunnen ze die in de winkel niet vinden. Maar ik denk dat die in het magazine nog wel liggen. Wil ze even kijken? Wil wachten. Stap vanaf. Ja. Oh, ja. Een stoelwapen. Ik ben er ook. Ja? Dan mag ik het samen doen. Daarachter horen er geen meer, maar ja, misschien is dat ook wel goed. Dit blijkt toch niet? Nee, moest je net opsmeren. Men zei dat er een vlekje bij wil. Probeer. Fik toch wie een hou. Wat weet die er nu van, hè? Laat ook maar, we gaan aan de Martin van Aert, zeg die vast wel. Martin van Aert? Een lang vloei. Man, dit is er veel te degelijk. Nee, wel maar. Ik heb net een sms'je gekregen van Fred. Dit is een curve van hem. Dit is allemaal een tekstje bezig hebben. En zit wat ze van Ja. Ah ja. Ik ben er ook. Dag juffrouw, kun je mij misschien even helpen? Ik ben op zoek naar Zale Polo. Het zijn dadelijk opnames van tussen Kunst en Kitsch. En dan ga ik met mijn klok her. Kom maar even met de pistool. Wat wil je boete? En dan ga je gelijk rechtsaf. En dan volg je me mee. Ja? Dan volg je me mee. Ah ja. Goedemiddag, zijn weer hier gehoord. We hebben een prijs gewonnen van de Slakker Winkeliersvereniging. Een dagabonnement op de Schimclub. Oh, goedemiddag. Mijn naam is Patricia Aert. Voor deze middag uw persoonlijke beauty- en fitnesscoach. CQ, persoonlijk assistent. Leuk hè? Patricia Aert, persoonlijk assistent. Ja, leuk mevrouw Aert. Ik ben Sjaan van Heil. Voor mij geeft dat grapje niet op. En ik ben Marcia van Heil. Oh, en ik ben Hein. Zeg maar Heintje. Ik ben de eerste met een artiestennaam. Ik hoor het al. Het werkt eigenlijk alleen leuk met mijn eigen naam. Even goed. Van harte welkom op ons fitness, sauna, yoga, tai chi centrum Total Shape. Total Shape. Juffrouw Patricia, wat een rare naam. Total Shape. Total is benzine. Shape. Shape is een shape. Met een shape benzine veel korte beknaling. We hebben voor u een aantal verschillende dingen die we u allemaal even willen presenteren. Zodat je weet wat we allemaal te bieden hebben. Zet mij maar in de gemengde sauna, dan heb je mij al genoeg voor je. Nee, niks van Heintje van mij. Dit met getnaakste vrouwen samen in zo'n klein hakje. Daar kun je niks van hebben. Nee. Vandaag is geen gemengde sauna. Dat is alleen op de maandag en de woensdag. Oh, Heintje. Hey, kom eens. Dat is waar, joh. Als du dat niet zo graag wilt, dan mocht ze dat van mij in de sauna. Maar denk eraan,
handjes op de rug. Nergens aankomen. Alleen maar kijken. Denk aan een rug en denk aan een hart. Meneer Simons. Ja? Meneer Van Heel. Je kent toch omkleden, douchen en dan de sauna ingaan. Het is nog get vreugd. Ander klantje komt om 4 uur. Maar ga maar. Douchen? Ik zal mich douchen. Ik zal mich ijskoud douchen. Zodat mijn hart alle rust kan bewaren. Dames, in de oefenruimte begint zo een demonstratie body combat, power yoga en body pump. Ik zou zeggen, kleed je gauw even om, dan kent je direct fijne oefeningen mee doen. Nee. Volgens mij zitten we hier in de fitnessclub bij de kortbaan. En volgens mij in het kleedlokaal. Oh, maar hé, Sjoef, aan de kant. Zo'n kans te krijgen, meer druk. Man, wat zit niet zo verlekkerd naar die volleybeen te kijken. Oh, maar hé, als ik die schwang, welke vorm je volleybeen hier in de etalage aan mij voorbij zit trekken, dan moet ik zeggen, maar hé, zo'n sportschool, dat zou ook het voor dich zijn. Luister, er is nog hoop. Wat is er mis met mijn been? Oh, die been, daar mankeert niks aan. Het is meer waar die aan vastzitten. Oh, nee. Hé, kijk hier, zitten allemaal kerbeltjes en sneurtjes. Dat wordt lang gedaan. Let eens op. Kijk maar hoe ermee. Oké, dames, zit je klaar? Oh, muziek. Oké, ontspannen. Your mama told
dames. Vandaag zitten we gaat eerlijk lopen met de fitness. Gewoon maar alvast aan de kantine om gaan te drinken. Kijk, ziet u chef Diederen nou bij zijn dames zo het fitnessen zien? Man, chef Diederen kan het niet betreft wieberen. Maakt het in orde. Oh, maar hé, heeft hij toch niets op mij? Geniet van het leven. Zeg je goed. Maar hé, doe even serieus. Gooi eens even dit ruitje voor mij vast. Waarom moet ik dit vasthouden? Waarom stel ik niet aan dat het ruitje voor mij vast? Zo, dan weet ik tenminste dat die 230 voor op dat andere ruitje zit. Nee! Ik zal die twee druitjes dus bijeen draaien. Eens kijken wat er gebeurt. Oké. Hoe doe die twee druitjes alleen nog gemaakt? U heeft er een heel aan kuren, wat zou dat zijn? Geen flauw idee wat er door is. Oh, wacht even, ik kan hier door de ruester te voor in de spiegel kijken. Schrik niet, dat is het ik zelf zie. Oh, ik ben wat het geweest. Zus ook het zwig altijd tegenaan moet kijken. Oké. Ik zie door een man, die is heel hellend rennen op een heel raar apparaat. Die rent zo hellend op een tafel, hij rent die kost zich in eigen voet bieten. Ik zou die druitjes eens van één afvallen, eens kijken wat er gebeurt. Hé, wat gek, zit het gek ook in een zoet? Ja, maar hij is maar heel langzaam tegen. Oh, weet je, ik geloof dat toen met die druitjes dat apparaat kunt bedienen. Hé, dat vind ik interessant. Oh, kijk maar, hoe goed. Let eens even op. A1. Oh, die geeft me voor. Oh, ja, voor. U2. Ja, langzaam. A1. Ha! Jij kijkt het niet meer hoor, je moet U2. Oh, nu staat er weer stil. A1. Twee. En let op, doe dat derde druitje erbij. Wie zou klommelen? Maar je hebt ze gezien. Die slechte nu hier in de kromme noorden hebben. Al die leidingen, dat lukt doorheen. Niet geïsoleerd, slecht gezekerd. Maar gelukkig heb ik een schroevendraaier op hier. Kan ik de zaakjes in orde maken? Zie me eens wie met die zaklamp, daar kan ik een beetje naar de stroom. Oh, ben ik gedaan, ik zou het zeggen. Ja, dat is goed. Heb ze het gedaan? Christel ligt de show. Ach, nee. Du moest niet zoveel naar eigen huis en puin kijken, naar Robert en Nico Tuinsmurf. Maar heb toch het niet avontuur met de capaciteit. Wat ze zeggen. Als ik deze kabeltjes van de zone je ziet volgens mij. Ja. Als ik die via de net vrijgekomen klokkenkoppel aan die metertjes, dan ziet het er de route weer gelijk. En dan wordt afgezekerd lopen. U zet maar op, want ik wil hier weg en hierdoor dat ruester komt nog toch niet naar boete. We moeten een andere uitweg zoeken. Kom op, maak dit in orde. Is dat zo? klaar? Is klaar. Oké, dan kom maken we het even weg. Zo. Mevrouw A, weer nog even. Bedankt voor het meedoen en dan Geert tot de volgende keer. Bedankt voor het meedoen en Geert tot de volgende keer. Zit je in Noordland?
wat het Zalenpolo is, want dan ga ik her met mijn klok. Ja, dat weet ik wel. Kom maar met mij mee. Weet je wat? Dan weet ik me gewoon aankleden. Ik heb hier gaan drinken in ons theatercafé.